mystery for and confusion on the ground. Laughing and running, hey, hey, skipping and jumping. Said I remember when we used to sit in the government shows in Trenchtown. Down on the corner, out here in the street, ready in the bumper as a plan, bringing the cut at your feet. I'm a picker and I'm a grinner, I'm a lover and I'm a singer. Because I used to love her, but it's all over now. Because I used to love her, but it's all over now. Ik hou wel van hier op in reacties en zo. Ik heb wel heel vaak op de orenkant op een ijstijd. Ja, en dat is juist mensen aan de orenkant, juist helemaal mooi jongen en mooi jongens en zo. Nou, dat is leuk. Dat mensen op die oren komen en dan zeggen ze van, oh, dat maakt me de hele dag goed. En nou, ik ben helemaal zagrijnig en nu ben ik helemaal vrolijk door een feestje. Nou, ja, oké. Nou, dat is dan hartstikke mooi. Nou ja, en dat ze er dan hield van, ja, dat is echt mooi natuurlijk. Maar soms kan zo'n mooie reactie, nou, dat is mooier dan 12 euro of weet ik veel wat. Ja. Maar al 24 hier dus? Ja, net helemaal natuurlijk, want toen zit ik echt nog op school en zo, maar... Ja, maar de eerste zo'n nummers die ik kon spelen, die ik al op een ijstijd. En toen kon ik nog geen gitaar stemmen en toen kon ik nog net jongen. En toen kreeg ik dat soort reacties naar mijn hartjes van, ja, hoe is dat, leers jongen, ja, ik ben bezig. Zo. Nou ja, zo. Nou, sure eens even. Dankjewel. Ik ben je bezien. Maar dat is even ter opvang tot ik een huis ga. Ja, ik reageer op huizen genoeg en mooie huizen die gaan mijn neus voorbij. Maar ja, dat wordt nog wel even 6 maanden, denk ik. Maar dat is wel onder het dak? Ja. Ja, ik ga hier ook wel op stritten wennen en zo, ja, maar... Ja, ik heb een hele ruige periode gewoon. Dat ik zelfs maar een tent in het park, in het Rengerspark stier. Dat, ja, terwijl de vriendin het huis uit flikkeren en... Maar ja, goed, dat... Nou ben ik weer op stijgende lijn steeds maar. Oké. Ja. Dus nou op zoek naar een huisje? Ja. Zo snel mogelijk hoop ik. En werk dan? Ja, dat komt dan wel. Ik moet eerst maar eens even wat te plak wezen. Maar, want ik kom van helemaal niks. Ik hier een tas, McLean en een gitaar, dat hier ik. En verder niks, dus ik moet alles weer wat opbouwen. Maar, nou ja, wat meubels en een televisie en alles moet er weer een beetje komen. Maar op een gegeven moment is niks, maar hoe kon dat dan? Ja, liefdeverdriet en onder drugs en ja, het komt je allemaal geen flikker meer schelen. Nou ja, zo rek je dan wat in de goot. Ja, nou ja, zo langzamerhand ben ik er weer wat uitkrabbelen. Ben ik nog maar bezig eigenlijk. We zitten in de stijgende lijn naar boven, maar ik ben nog net helemaal boven. Ja. En helpt dan muziek dan erbij? Absoluut, ja. Ja, muziek had meerdere keren mijn leven red, zeg maar. Dat ken ik wel zeggen. Ja, als ik dat net hier, dan had ik me langer van kant maken, denk ik. Nee, een hele zware periode, dus dan die muziek dat de kerst volle trohin uiten. Och jongen, nou ja, als ik dan verdrietig ben of zo, dan kan ik zo lekker de blues even doen en zo. En dat lucht dan zo op. En dan denk ik daarna van ja, bij mij zie ik me al hier druk om. Dat komt ook al heel wel goed. Ja, alleen maar een nieuwe vriendin en de drugs die ga ik nog losworden, dus dat is echt exit. Dus ja, dan mag ik het alleen maar weer wat opbouwen. En als het goed is, nou, dan steek je nog wat zien in 15 jaar, denk ik. Ja, het mij laat wel in ieder geval. Werk is dien, ik voel me vrij. Ik zit naar die en de lijk is naar mij. Hey, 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 hey. Het is een heerlijke dag. Laat ze nog maar praten, want ik vind die oorzaak reis.
laatste 10 kaarten. Het dondert niet, de stomen bij mij best. Werk is 10 en ik voel me vrij. Ik zit naar die en de lak is naar mij. Hey, hey, hey. Het is een heerlijke dag. Wat een heerlijke dag. Zeker. Goeie. Hallo. Wat ben je ook rond van? De bladeren in het bos aan het doen. Maar in het bos zijn toch al genoeg bladeren? Ja, maar in mijn tuin kan ik niet meer doorheen. Kan de voordeurhuis niet meer in. Ja. Dit is uw tuin? Dit is mijn tuin. Oké, maar dan nog een hele wandeling om die bladeren dan weg te brengen. Ja. Ik wist anders ook niet. Ik kan ze daar wel, dan komen ze wel ophalen, maar en de groene container die zit al vol. Dus. Je vindt het dus net echt leuk werk? Nee, ik had vroeger iemand anders die het deed, maar die is er niet meer. Dus nou maak je het zelf dan, man. Ja, en dan valt het mee, want je wordt wat ouder. Dus. En ik heb wel andere hobby's. Ik mag graag in de tuin zitten, maar niet zo hard werken erin. En hoe lang ben je dan al in er? Ja, 5. Ja, het went nooit, maar... Ja. Maar ik ben niet zielig hoor. Ik heb wel vrienden en vriendinnen. En ik sport normaal 3 keer in de week. Dus. Ik ga best wel veel op vakantie. Dus ik ben nog niet te beklagen. Zo moet je maar zien. En zo nou, dan show je dus even in het bos. Nou, ik zat te denken, wat moet ik hiermee? Nou, dan nemen we hier maar weer afscheid. Ja. Oké. Bedankt. Dag.